Kokkieën zijn tegenwoordig na mosselen de meest verkochte zeevruchten van Nederland. En dat is niet geheel ten onrechte, want kokkieën zijn echt heerlijk. Hier worden ze op Aziatische wijze bereid. En hiervoor vermeng je boter met currypoeder, de schil van een limoen, een geperst teentje knoflook en de honing. Dat roer je goed door elkaar. Vervolgens verhit je 1 eetlepel boter en daar doe je de kokkieën in. Bestrooi ze goed met zeezout. Draai ze 1 keer om, na ongeveer 1,5 minuut. Dan doe je de curryboter erbij. Als de curryboter gesmolten is, doe je de sojasaus erbij. En dat laat je dan nog 2 minuten staan. Dan gaat de sojasaus. Draai het vuur dan uit. Serveer de kokkieën met veldsla en daar doe je dan de saus overheen. Eet smakelijk!